Miss Friesland 2012 is geworden. Miss Shirley! Nou, geweldig. Ik kan het net beschrijven. Het is gewoon... ik kan het nog net zo goed bevatten. Geweldig. Hier is het verwachten, ja, een hele opballige vraag, maar hier is het verwachten. Nou, we hebben het allemaal geweldig gedaan vanavond. En of ik het heb verwacht, dat kan ik gewoon niet, het kan ik gewoon niet zeggen, want we hebben het allemaal geweldig gedaan.